Maar juist in de Afrikaanse zon, op de savanne, is dit in het hoge gras een supergoede schutkleur. Hey, Noelle hier, jullie video range van Burgerzoo. Ik heb weer een top 5 lijstje gemaakt. En dit keer met 5 dieren met hele bijzondere schutkleuren. Het is niet per se een top 5 van 5 naar 1, zoals bij de gevaarlijkste dieren. Het zijn gewoon 5 dieren met hele bijzondere schutkleuren en hele bijzondere functies eigenlijk. Pinguïn staat absoluut in mijn lijstje van dieren met bijzondere schutkleuren. Als je goed kijkt zie je dat de buik van een pinguïn wit is en de rug zwart. En als een haai boven een pinguïn zwemt in de zee en hij kijkt naar beneden, kijkt hij tegen de zwarte rug van een pinguïn aan. Waardoor ja, de ondergrond van de zee eigenlijk ook heel donker is. En wat dus een goede schutkleur voor de pinguïn is. Maar zwemt een pinguïn nou boven de haai in de zee en kijkt een haai naar boven en ook tegen het zonlicht aan, dan kijkt hij tegen de witte buik van een pinguïn aan, waardoor het hele oppervlakte voor de haai wit is en de pinguïn wegvalt. In mijn top 5 lijstje staat absoluut ook de blauwe morvel. En die vind je hier in de overdekte mangrove van Burgerzoo. Wanneer deze vlinder open is, is het echt een prachtig felgekleurd insect. Maar wanneer het dicht is, lijkt het eigenlijk een beetje op een bedorven blad. Wat echt een supergoede schutkleur is. Op naar de volgende. Nummer 3 is de cheetah. De schutkleur van een cheetah, nou ja, je ziet het al, is een beetje een zwart gevlekte huid op een lichtgele huid. Maar juist in de Afrikaanse zon, op de savanne, is dit in het hoge gras een supergoede schutkleur. Je ziet het echt niet door het hoge gras. We zijn nu op weg naar de tijger. Want de tijger hoort natuurlijk ook in het lijstje van de top 5 van dieren met een bijzondere schutkleur. Je zou denken dat dit dier met zijn oranje huid en zwarte strepen absoluut geen schutkleur heeft. Maar dat is niet zo. In de jungle valt hij juist helemaal weg tussen de lianen. De watervaraan staat ook absoluut in mijn top 5 lijstje van meest bijzondere schutkleuren. Want een watervaraan zie je bijna niet als hij over de kust loopt. En hij graaft zich ook nog eens een keer vaak in. Dat was mijn lijstje van dieren met bijzondere schutkleuren. Weet jij nou een bijzondere top 5 die met van alles te maken kan hebben? Laat het dan even weten in een reactie hieronder. En misschien maken wij er wel een top 5 lijstje van. Ik hoop dat je dit weer een leuke video vond. Doe een dikke duim omhoog, vergeet niet te abonneren. En dan zie ik je volgende week weer. Doei doei!